Welkom. Leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe aflevering van ons WSD-journaal. In deze aflevering gaan we op bezoek bij Harm Krijveld. Harm laat ons zijn bijzondere verzameling militaire attributen zien en vertelt over zijn passie voor reenactment. We nemen een kijkje op de werkvloer bij de Albert Heijn in Vught, waar we Halima Abdullahi Sido ontmoeten. Maar we beginnen deze aflevering met een nieuw project voor VSO Pro jongeren. In dit project kunnen de jongeren direct na een opleiding starten met beschutwerk bij WSD. We willen heel graag dat deze jongeren die hier aan deelnemen, die zitten nu op een VSO-school, dat die uiteindelijk straks gewoon aan een leuke baan komen. Het risico is er dat ze uiteindelijk terechtkomen in de dagbesteding. En terwijl er wel heel veel kansen zijn op betaald werk. Alleen moet dat in kleine stapjes gebeuren. Er moet goed gekeken worden naar wat er kan, wat er mogelijk is. In een veilige omgeving ook. En dat biedt deze pilot. Dus een heel mooie kans, denk ik, voor deze jongeren. Ik ben Tim, 19 jaar en ik kom net van school af. Dus ik ben nu sinds 3 maanden in dienst hier. Ja, het bevalt goed. Ik weet zeker dat voor mensen, ik was speciaal onderwijsmensen, dat het gewoon een zeker goede plek is. Ik heb in ieder geval sowieso een vaste basis. Ik weet waar ik aan toe ben hier. Ik kan lekker werken. Ik heb productiewerk, dus ik weet precies waar ik aan toe ben. Goede collega's kan ik ook goed mee overleggen en communiceren. Tim, zijn meerwaarde is echt dat hij ons bewust maakt. En dat we hem echt gewoon datgene geven wat hij echt nodig heeft. En dat het niet voor ons zelf vanzelfsprekend is, maar dat het voor Tim juist vanzelfsprekend wordt. Wat met name belangrijk is voor deze jongeren is dat er duidelijkheid is en dat er structuur is. Dat is eigenlijk, zeker in die eerste fase, nog veel belangrijker dan het soort werk. Een leuk en goed contact met collega's en werkleider. Ons doel is dat Tim eigenlijk uiteindelijk gewoon wel zo stabiel is. Dat hij de werknemersvaardigheden gewoon goed beheerst. En dat er eventueel over nagedacht kan worden dat hij de volgende stap kan maken in de reïntegratieladder. Nou, het allerbelangrijkste van deze pilot is dat het de jongeren de kans biedt om een stevig fundament te bouwen waar ze de rest van hun leven mee vooruit kunnen qua werk. Nou ja, ik heb sowieso in ieder geval een vaste basis en hou vast. En dat is gewoon, vind ik gewoon een fijn idee. Het is gewoon een prima plek om te ontwikkelen inderdaad. Ja. Ik ben Halima, ik ben 23 jaar. Ik werk lang hier, 4 jaar al. Na de school, ik had niks om te doen en ik heb naar de gemeente gegaan. Ik wil werken, zelfstandig zijn en zelf werk verdienen. Dan heb ik een sollicitatiegesprek meegenomen naar WSD. En Joep heeft mij hier naar Melwies leren kennen en we hebben zo'n gesprek gedaan samen. Van een heel bescheiden, verlegen meisje is het eigenlijk nu gewoon een zelfstandige dame geworden. In het begin echt vragen en verlegen zijn en ook een beetje zelfvertrouwen missen. Eerst was mijn tempo te laag eigenlijk. Ik weet niet waarom, als de klant mij iets vraagt, ik weet niet waar ze liggen. Altijd roep ik mijn teamleider of collega van mij, die weet meer dan mij. En langzaamaan zie je dat ze precies weet wat haar taken zijn. Dat ze ook andere mensen die stage lopen hier ook een beetje begeleidt. En dat het gewoon een open, spontane meid is geworden. Nu werk ik 32 uurtjes. Eerst was 25 en nu wordt het meer de 32 uurtjes per week. Ik wil eigenlijk niet hier weg, omdat zij alle leuke collega's zijn. Ik hoop wel in de toekomst kan ik wel bij kassa of bij broodafdeling kunnen werken. Als je kijkt naar een broodafdeling waar je nog meer in contact komt met klanten, maar ook veel meer met productie. En bijvoorbeeld ook bij de kassa, waar je gewoon leert met geld om te gaan, te rekenen, klantencontact. Geeft ze aan dat ze dat ook graag zou willen. Dus ja, wie weet wat de toekomst brengt daarin. Wat ik al zeg, ze doet het eigenlijk gewoon heel erg goed. Ik ben trots op dat ik kan wel eigenlijk beperkte inkomen, beperkte mensen die kunnen zelf kunnen niet boodschappen doen. Ik help hun graag. Dat vond ik heel leuk. Nou, Albert Heijn vindt het eigenlijk al jaren heel belangrijk dat mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt ook een kans krijgen in de supermarkten. En Halima is natuurlijk gewoon binnengekomen met een contract. Dat contract hebben we ook uitgebreid. En zo proberen we eigenlijk ook meerdere mensen binnen te halen. De toekomst, ik wil maar zelfstandig zijn, eigen huis eigenlijk. En ik wil ook eigen auto hebben. Dan ga ik trouwen. Ik wil kinderen ook hebben.
Hallo, ik ben Harm, ik werk bij de WSD. Ik ben gedetacheerd bij het Goed Schijndel. Mijn passie is Tweede Wereldoorlog. Ik zou zeggen, kom een kijkje nemen. Ik heb altijd al fascinatie gehad voor de Tweede Wereldoorlog. En ben eigenlijk pas sinds 2,5 jaar ben ik echt ook spullen gaan verzamelen. En dan met name Amerikaans. Het bijzonderste wat ik heb is heel iets aparts, heel zeldzaam. Dat is een Amerikaanse vlag, een 48 sterrenvlag. En dat is ook een vlag die werd op een kist gelegd van een gesneuvelde militair. Originele doos, ik heb er certificaten, alles bij. Ik zoek echt de kleinere dingetjes, daar vind ik het leukste. Hier pak je check, origineel nog helemaal dicht. En ik kom natuurlijk bij het goed ook nog alles ooit wat dingetjes tegen. Amerikaans, veldtelefoon uit 1944 en twee Tsjechische veldtelefoons. Sinds 2 jaar doe ik aan reenactment, oftewel living history. En dat is ook het naspelen van wat er toentertijd allemaal is gebeurd. Dan zal ik deze wel eens even aandoen en om te laten zien hoe ik er dan uitzie met een pak aan. En dan is het altijd leuk om alle mensen weer te zien het weekend. Want bij ons is het familiegevoel is bij ons het belangrijkste onderdeel. Dat iedereen een goede klik met elkaar heeft. En dat is op het moment ook. We zijn op het moment met 27 leden en het zijn allemaal mensen zo super. Dit was weer onze WSD-journaal. Fijn dat jullie gekeken hebben. Tot de volgende keer.